KEM het ministerie onder curatele plaatst. Om welk ministerie gaat het? Het ministerie van SOAW, Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Dat meldt de Extra vandaag en dat is in overleg gedaan met minister van Financiën Javier Silvania. Zoals bekend krijgt KEM het ministerie van SOAW, nadat zij aan de coalitie zijn toegevoegd na het vertrek van PNP. Er is al een kabinetchef benoemd, in ieder geval voorgedragen, Jason Vullink. Wie de minister wordt is nog niet zeker, maar de partij heeft al veel overleg met de minister van Financiën. Er is de afgelopen periode onduidelijkheid geweest over bepaalde betalingen. Dus nu gaat er geen cent de deur uit zonder goedkeuring van minister van Financiën Javier Silvania, die ook waarnemend minister is van SOAW. Het is dus sprake van een goede samenwerking tussen de KEM en Silvania met als doel dat er geen geld naar buiten gaat zonder dat dat gecontroleerd wordt. En KEM wil de komende 6 maanden eraan werken dat het geld van SOAW daadwerkelijk gaat naar degene in de samenleving die dat het meeste nodig heeft.